hier. Ook zo en zo. En hier een en daar een. En die andere die komt hier dan tussen. En dan... Ja. En deze moet nee, Max, deze moet wel zo, hè? What the fuck, hè? Al met die wind. Como jode el viento. Cara, não! Oei, ik pak weer. Hangt hij misschien een beetje scheef. Nice.
Eigenlijk is dit zin. Oh. Ja, dat check it. Maar ik zou het met de gouden doen, niet? Dat is niet groot genoeg. Nee? Ja. Nou, zoiets hè. Dat is iets makkelijker. En dan deze. Zo, hier. Moet jij in het midden doen. Dat is nu wel los. Maar het maakt niet... Oh. Ja? Ja, een beetje groot. Maar... Nee, kutzooi. Ja, bijna. Boom. Jezus. Kijk dit. Confetti. Ja. We have a problem. Wat? Sometimes you have to be creative. How about that, Rick Rubin?
Okay, ready? Makkelijk. Nu deze erop krijgen. Jij moet aan die kant. Ah, kut. Oh, ik lig echt naad mijn booty crack in the sand. Ugh. Oké. Oh, wacht, ik heb mijn bril niet aan. Extra kut. Oké, ik wil misschien goed. Oké, goed. Ja, dus handen in de mouwen dan misschien? Nee, waar moet hij? Hier? Ja, hier. Ja, ja. Jij moet hem even vasthouden. Oké. Kijk zo. Je moet strak draaien. Oh yeah. Okay. Ready? Ja. Boink. What the fuck? Oh, I really had to go, babe. Ja. Fill her up, daddy. Oh, ik zie lekkage al. I saw something come down here. Yeah, here's a drip. Ja, ik zie het. I see it. Oh, it's still dripping. We got a lake.
it's... Ja hoor. Hey puppy. Yummy. Okay. Zullen we even... Try the sensor. Oh, ja. Okay, it's really, really snuggly. So let's flush it first Okay. before putting this one in. Sure.